call out to heaven now, yes I am. Says I'm gonna stand first. I've been a great experience, but you gotta have another man. When I'm mama, I'm so out to handle now, yes I am. Oh, I am. Man, here I am, man, I wanna see. Well, I can give you what you want, but you gotta come home with me. I got some more coming, and I got more in store. When I get nothing back on you, you gotta come back for more. Yeah, but there's things that come by that doesn't. We zijn vandaag weer aanwezig bij de American Day hier in Elburg. Ik zit hier tegenover Lucien van El Loco Customs uit Ermelo. Hij is een special painter en ja, eigenlijk kunstenaar. Hij doet kunstwerken maken op de motoren. Ik ga eens even wat dingetjes aan hem vragen. Van harte welkom Lucien. Eerst een vraagje, hoe ben je hier zo terecht gekomen op de American Day? Door Jack. Die heeft mij gevraagd om hier te komen spuiten en te komen schilderen. Dat is ongeveer, volgens mij al 4 jaar geleden alweer dat ik hier ben begonnen. En ja, dat is een beetje erbij gebleven. Dus ik kom ieder jaar wel weer langs om mijn kunsten te laten zien. Ja, Frans had net al wat beelden van je gemaakt en dat ziet er allemaal prachtig uit. Hoe ben je zo begonnen met het maken van deze kunstwerken en ja, eigenlijk het beschilderen van motoren en helmen? Ik zag natuurlijk op internet allemaal mooie motoren voorbij komen met schilderingen. En toen dacht ik, ja, ik wil ook zo'n motor, maar ik had er geen geld voor. Dus toen dacht ik, nou, dan ga ik het gewoon zelf doen. Ik heb natuurlijk op mijn middelbare school heb ik schilder gehad op de LTS en daar kwam ook een beetje dit in voor. Dus die techniek had ik al een beetje. Dus dat heb ik uitgebreid en zodoende. En dat is doorgeslagen. Hoeveel jaar doe je dit werk nu? Met penseel doe ik al vanaf de middelbare school. En dat intensief op helmen doe ik nu zo'n jaartje of 12 alweer. Ja. Kijk, dus al gerenommeerd kunstenaar mogen we wel stellen. Ja. Een beetje wel. Ja, maar je bent nu bezig met airbrushen. Voor de mensen die het niet kennen, wat houdt airbrushen eigenlijk in? Airbrushen is verven, of spuiten van verf. Hoe noem je dat? Het spuiten. Spuiten van verf op je werkstuk. Ja, kijk, nou ja, de meeste kijkers die kennen wel het spuiten, maar dan met een grote spuitbus. Maar dit is echt heel fijn werk. Zoals het spuitje, er zit maar een klein beetje verf in, zo gezegd. Vergt dat veel concentratie? Ja, heel veel, want je bent heel secuur bezig op je materiaal. Je wil hetzelfde wat ik met penseel doe, of dat iemand anders met penseel doet, dat doe ik nu met dat kleine spuitje. En het effect van airbrush is dat je er veel meer diepte uit kan halen. En als je dat dan nog mooi aflakt met een mooie blanke lak, ja, dan krijg je dat het bijna echt wordt. Ja, je bent nu bezig op een jas. Hoe lang ben je gemiddeld bezig met zo'n projectje? Dat verschilt. Dat is maar net hoe de zin erin zit eigenlijk. Ja, de ene keer dan lukt het in één keer. Zoals nu vandaag ben ik al de hele dag met deze bezig. Heb ik nog gisteren ongeveer 4 uurtjes eraan gewerkt om de basis erop te zetten. Maar hij is nog lang niet klaar natuurlijk. Maar soms ben je wel eens een paar weken bezig met een project. Een paar weken? Dan is het ook nog wel een redelijk kostenplaatje, of vergis ik maar daarin? Ja, handwerk is altijd kostenplaatje, maar ja, daar moet je wel netjes in blijven. Dus wat ik altijd doe is gewoon, ik probeer zoveel mogelijk de klant tevreden te stellen en in ieder geval iemand blij maken met mijn schilderingen.
Kijk, dat is natuurlijk altijd het belangrijkste. Dankjewel voor dit interviewtje even. Voor de kijkers, je kunt ook even naar zijn Facebookpagina gaan, El Custom Loco. En daar El Loco Custom. En daar vindt u ook nog allemaal foto's van zijn werk. Of als u toevallig even een mooie klus voor hem heeft. Dankjewel, Lucien. Graag gedaan. Veelal zijn er motorclubs, motorbendes, die komen negatief in het nieuws. Nou ja, daar wil ik ook wel eens even een ander stokje voor steken. Dus heb ik nu de mensen van de BACA voor mij staan. De BACA, waar staat dat voor? Bikers Against Child Abuse. En wat houdt dat in? Wij zijn een wereldwijde organisatie. Wij zijn een vereniging van motorrijders. Die zich inzetten om een veiliger leefomgeving voor kinderen te creëren die mishandeld of misbruikt zijn. En dit is zodat ze niet meer bang hoeven te zijn voor de wereld waarin ze leven. Dat is een heel nobel doel. Maar ja, bikers hebben toch vaak wel een ruig imago. Hoe gaan jullie daarmee om met dat soort met de kinderen? Voor de kinderen is dat soms angstig. Maar als ze ons eenmaal leren kennen, dan vinden ze het heel erg prettig dat wij die uitstraling hebben. Want dan voelen ze zich namelijk juist heel erg krachtig om zulke mensen achter zich te hebben staan. En wat houdt het precies in wat jullie doen dan? Het gaat als volgt. Zo'n kind wordt bij BACA aangemeld. Dan wordt het bekeken of het iets is voor BACA. Daarna gaan we een level 1 rijden met het kind. Dan wordt het kind bij ons in de familie opgenomen. Dan krijgt het twee primaries, dus twee members aangewezen. En die zijn 24 uur. 7 dagen in de week, 365 dagen voor die kind beschikbaar. Telefonisch of wat dan ook. Is het kind bang, heeft het bijvoorbeeld de dader zien lopen, dan kan het ons bellen. En mocht het echt zo erg zijn dat er gewoon actie moet worden ondernomen, dan gaan we voor het huis posten. Zodat het kind gewoon rustig kan gaan slapen, niet meer bang is. En dat soort dingen. En we gaan mee naar de rechtbank dat het kind durft te vertellen wat er gebeurd is. En of aangifte te doen of wat er van ook. Ik vind het een heel nobel streven wat jullie doen. Hoe lang bestaat de BACA eigenlijk al? Hier in Nederland bestaan we sinds 2010 onder de vlag van International. Maar BACA zelf is in 1995 opgericht door John P. Lilly in Amerika. Hij is maatschappelijk werker en speltherapeut. En hij zag in zijn praktijk dat kinderen steeds weer klachten hadden die terugkwamen. En dat had met de angst te maken. Hij was zelf motorrijder. En hij is met een aantal vrienden een idee begonnen om kinderen hun telefoonnummer te geven en de belofte dat ze hen altijd konden bellen en op hen konden rekenen wanneer ze hen nodig hadden. En op die manier is BACA ontstaan. En hij had zelf ook nooit kunnen bedenken dat het zo groot zou worden. Hey, binnen Nederland, hoeveel leden telt jullie clubvereniging eigenlijk? Nou, op dit moment zitten we op ruim 100, maar we zijn nog steeds groeiend. Dus volgende maand zal dat een stuk meer zijn. Maar het kan ook zo rond de 110, 120 zijn. Het systeem waar jullie mee werken, dat vergt natuurlijk ook enige kennis qua omgang met kinderen en dat soort dingen. Hoe doen jullie dat dan precies? Nou, mensen die bij ons vrijwilliger worden, die moeten sowieso een VOG, een verklaring omtrent gedrag, kunnen overleggen. Anders kunnen ze geen vrijwilliger bij ons worden. Die VOG die moet iedere twee jaar vernieuwd worden. En omdat we natuurlijk met een kwetsbare doelgroep werken. Daarnaast wordt iemand minimaal een jaar meegenomen in training en wordt intern opgeleid. Mocht langer nodig zijn, dan wordt iemand langer opgeleid.
En pas als het bestuur, het lokale bestuur, unaniem heeft besloten dat iemand geschikt is als contactpersoon van een kind, dan kan iemand member worden. Kijk, dus er zit ook nog wel een soort vorm van screening aan vast. Stel, er zijn nou mensen die kijken en denken van, nou kijk, dat vind ik nou een nobel doel. Ik ben dan wel geen motorrijder, maar ik zou wel iets willen doen. Hoe kunnen mensen jullie bereiken? Mensen kunnen sowieso, als ze ook meer informatie willen, kunnen ze naar onze website gaan. Dutch.bakaworld.org. Daarop staan een algemeen telefoonnummer en e-mailadres. Dus op die manier kunnen ze sowieso met ons in contact komen. Kijk, dat is heel fijn om te weten. Maken jullie ook gebruik van alleen donateurs? Is het puur alleen motorrijder en je kunt... Nou, donaties zijn natuurlijk altijd welkom. Het geld wat er bij ons binnenkomt, dat wordt gebruikt voor bijvoorbeeld flyermateriaal, maar vooral ook voor de kinderen zelf. We hebben meerdere kinderevenementen per jaar. En daarnaast, ja, als een kind extra hulp nodig heeft, bijvoorbeeld een training weerbaarheid of iets dergelijks nodig heeft, dan betalen wij dat ook wanneer de ouders of een voogd dat niet kan betalen. Dus op die manier gaat het geld ook gewoon direct naar de kinderen. Het is een heel nobel doel en nou ja, wat ik al zeg, bikers komen eigenlijk regelmatig met slechte nieuws in de media terecht. Nou, en ik hoop toch even met dit kleine stukje ook de andere kant van de bikers te laten zien. Want ik zeg altijd maar zo, er zijn heel veel bikers die toch een goed hart hebben. Ik wil jullie heel hartelijk bedanken even voor dit interview en heel veel succes hier ook op de American Day en hopen dat veel mensen zich aanmelden bij jullie. Ja. Dat hopen wij ook, want wij zijn van mening dat een kind het niet verdient om in angst te moeten leven. Heel mooi gezegd, dankjewel. Nou, het is hier natuurlijk op de American Day eigenlijk hoofdzakelijk volwassen gebeuren. Maar ja, ik heb ook even een kleine bezoeker vastgepakt. Dit is Britt. Britt, hoe vind jij dit nou allemaal met al die motors en auto's? Nou, het is wel leuk, maar het is wel een beetje gevaarlijk. Want ja, er lopen wel kinderen, maar... er zijn wel wat gebeurd, maar er zijn wel wat mensen bij. Dus er zal wel weinig gebeuren. Maar het is verder wel goed beveiligd met verkeerveiligers en goede verkeershesjes. En ja, wel opgelet dat kinderen niet overal oversteken. Want er zijn ook allemaal hekken. Dus dat is wel goed. En meestal zijn er overal wel mensen. Dus het zal, als er wat gebeurt, ze zijn er wel snel bij, ze letten wel snel op. Thank you.